Maak laag in de nek en staart. Ik gebruik hiervoor een elastiek en 2 schuifspeldjes. Pak een plukje haar om het elastiek te verbergen. Dit plukje gaat om het elastiek heen en zet ik vast met schuifspeldjes. De voorste pluk is gekruld met een krultang. Kam hem door en kam hem aan de onderkant voorzichtig een klein beetje tegen. Leg de pluk in zijn vorm en zet hem vast met een clips. De punt gaat vast met een schuifspeld. Met steekspeltjes zet ik de pluk vast op het haar. Eventueel kan je er ook sierspelden in doen. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!